Een ruzie wie de aanleiding van de stekpartij juster in de Curaçao-straat in Ljouwert. Het dodelijk slachtoffer is een 46-jarige Ljouwerter. De politie had een man van 45 jaar aangehouden als verdachte. Het wapen is voen. De voetbalderby Cambuur-Heerenveen weer van de morgen binnen 10 minuten uitverkocht. De kaarten konden alleen nog via internet gekocht worden. Het Cambuurstadion zit met 10.000 taskogers helemaal vol. De derby wordt spelen op 26 januari. De Palen in Marsum is een van de 12 squallen in Nederland die door de minister aangewezen is als tweetalige squallen. Dit betekent dat er extra geld komt van meer Engelse les. De Palen is al drietalige squallen, maar liekevolle aandacht van zowel Nederlands, Engels als Friesk. Yvonne Nauta is teleurgesteld dat ze net meedoen aan de 3000 meter bij de Olympische Spelen. De geschillencommissie van de KNSB had het reetriek bongeliek doen. Nauta waard vierde op het Olympisch kwalificatietoernooi, omdat ze bij een cruising hinderen waard troch Linda de Vries. Joen zakken de temperatuur naar 6 graden. Het bloedt net droog, de zuidwestenwind had zijn kracht 5. Monodijs 11 graden, een protte Rijn en een krachtige wind uit het zuidwesten.